genomineerd zijn voor de Limburgse Popprijs vind ik echt een enorme eer. Ik vind dat echt heel erg vet. Ik bedoel, ik kom er vandaan. Ik heb hier geleerd om op het podium te staan. Ik ben hier totaal gevormd door alle muziek die ik heb geluisterd tijdens mijn middelbare school. De optredens, de open podia die ik allemaal heb gedaan. En ook nog eens de fantastische muzikanten met wie ik heb gewerkt die allemaal uit Limburg komen. Op een of andere manier maakt het dan toch meer uit wat het thuisfront ervan vindt. At the Moonshine Motel, wow, where the drinks are stronger than anybody that you know. Wow, at the Moonshine Motel, nothing ever ends well. Blackbird heeft misschien wel haar eigen genre ontwikkeld, Tarantino Pop. Een vleugje Americana, 70s, rauwe vintage gitaren en het onmiskenbare stemgeluid van de Kesselse zangeres Merel Koman. Zolang ik me kan herinneren zing ik al. Eigenlijk al vanaf dat ik echt een peuter was. Ik zong altijd mee met de muziek die op de radio aanstond, met platen van mijn ouders. En wat ik ook echt nog kan herinneren is dat ik mijn vader altijd een tweede stem hoorde zingen. En ik begreep nooit waarom ik het wel mooi vond, maar waarom het niet precies was wat de zanger op de plaat zong. En daar heb ik echt een keer aan hem gevraagd van hoe doe jij dat? En toen heeft hij gezegd, ja, maar dat komt wel. Als je later wat ouder bent, dan begrijp je dat wel. Dus ik ben echt, ik zing al sinds dat ik een babytje ben. En ik heb denk ik mijn eerste optreden gehad op mijn 7e. Creeping last night at the parade. You told me not to hurry, you were working late. Kissing in the moonlight, right next to your friends. I thought that I was dying, I thought this is the end. What were you thinking? That I wouldn't find out? Wouldn't catch the pictures popping up in the cloud? Man, I thought you loved me, and then you did this. I thought that we were something, what the hell did I miss? Mijn inspiraties zijn dan enerzijds 70s artiesten. Dat heb ik dan echt van mijn ouders meegenomen, dus Crosby, Stills Nash, maar ook bijvoorbeeld Joni Mitchell. Aan de andere kant echt 90s powerhouses zoals bijvoorbeeld Alanis Morissette, Sheryl Crow, Joss Stone. En de laatste paar jaren zijn daar bijvoorbeeld Lianne La Havas bijgekomen. Ik vind Jade Bird leuk, First Aid Kid vind ik te gek. Het is allemaal wel een beetje rootsy, een beetje folk pop, maar wel met een lekker stevig randje. Driving all the way from Hollywood, cruising across the Golden State, faster than I should. 2020 is voor iedereen een bizar jaar, maar voor mij persoonlijk ook zeker. Ik bracht mijn debuutalbum uit op 13 maart 2020, dat was dus 3 dagen voor de lockdown. De allereerste, dus we hadden gewoon geen idee. Dat was in eerste instantie wel heel erg schrikken en een enorme teleurstelling. Maar wat bleek, de radio is toch mijn liedjes gaan draaien. Dus op een of andere manier is dat toch goed gekomen. Ik had Airplay, wat ik heel jammer vond is dat mijn tour eruit ging. Maar die is wel steeds verzet, dus die gaan we alsnog doen in oktober. En die heet ook nog steeds de Debut Album Tour, die gaat er komen. Ja, ik heb gewoon te gekke dingen kunnen doen. Ik heb veel meer mensen om me heen gekregen. Dus echt, weet je wel, steeds vaker fans die zeggen, ik heb je album gekocht. Ik heb je daar en daar gehoord. Te gek wat je allemaal hebt gemaakt. Dus 2020 is ondanks de bizarre tijd waarin we leven toch echt voor mij persoonlijk een fantastisch jaar geweest. We are loved, we are one. We let go of what is done. Dancing to smoke and ashes, cover the rising sun. Lost in the rhythm of a wicked song. Ik vind het heel belangrijk dat mensen weten dat ik ook schrijf. Ja, zeker. Ik vind het zelf ook altijd een extra cool ding hebben bij de artiesten die ik vet vind. Als je echt weet van...
het is niet alleen mooi gezongen, het is ook echt nog eens geschreven door die personen. En ja, ik schrijf veel dingen helemaal zelf, maar ik heb ook een paar vette songwriters om me heen. Dus dat maakt me dan ook niet uit als ik er maar op een of andere manier aan heb meegewerkt. Hey, ik ben Blackbird en ik ben genomineerd voor de publieksprijs van de Limburgse Popprijs. Ik vind het een geweldige eer en je kan stemmen tot en met 16 juli. Genomineerd zijn voor de Limburgse Popprijs vind ik echt een enorme eer. Ik vind dat echt heel erg vet. Ik bedoel, ik kom er vandaan. Ik heb hier geleerd om op het podium te staan. Ik ben hier totaal gevormd door alle muziek die ik heb geluisterd tijdens mijn middelbare school. De optredens, de open podia die ik allemaal heb gedaan. En ook nog eens de fantastische muzikanten met wie ik heb gewerkt, die allemaal uit Limburg komen. Ja, op een of andere manier maakt het dan toch meer uit wat het thuisfront ervan vindt. Ja, dat is toch, ja, zo'n prijs is dan zo eervol. Dus ja, ik vind het helemaal geweldig. Rolling down the runway, leaving summer paradise. I feel it coming over me, staring at the city lights. Listen to the same sad song on my headphone. Why do I feel lonely? I never needed anyone. But with you there's something that leaves me wondering if you were here tonight. Are you thinking what I'm thinking? Can we work it out? Ik voel me wel echt een Limburgse, waar ik ook woon. Dus ik heb in Utrecht gewoond. Ik woon inmiddels al 10 jaar in Amsterdam. Maar ik blijf een Limburgse Amsterdammer. En ik ben ook heel graag in Limburg. Ik ben er regelmatig bij mijn ouders in Kessel. En het maakt eigenlijk niet zoveel uit waar ik allemaal schrijf of waar ik ben geweest. Het blijft toch je thuis. Nou, het maakt niet uit waar ik op de wereld ben, waar ik op de wereld schrijf. Ik bedoel, het is heel vet om op plekken te zijn als Nashville of LA of whatever. Maar niets is thuis. Niets is zoals thuis. En ik vind het gewoon zo fijn om hier te komen, om hier te zijn. Om met Limburgse muzikanten samen te spelen. Te lang weggedoken, mezelf klein gemaakt. Hier binnen ging het spoken, dezelfde plaats gehad. Dezelfde plaats gebroken, als elke eerste keer. Hier breek ik weer nieuw. Dat heb ik ook gedaan met bijvoorbeeld Rowanese. Nou, dat vond ik echt ja, een enorme eer ook weer, weet je wel. Die ken ik ook al mijn hele leven. Dus voor mij, ja, ik vind het sowieso een eer om genomineerd te zijn voor een prijs. Maar als die Limburgs is dat voor mij toch wel extra speciaal. When no one knows who you are and the walls never tell. Whoa, and the nights are longer 'cause everyone's busy raising hell. Whoa, at the Moonshine Motel, nothing ever ends well. Wat het allerbelangrijkste is het gewoon doen. Geloof in jezelf en verzamel mensen om je heen die in jou geloven. Het is heel spannend allemaal om zoiets persoonlijks opeens de wereld in te gooien. Je eigen muziek en jezelf als artiest neerzetten, dat is hartstikke eng. Maar het is de beste keuze die ik zelf ooit heb kunnen maken. Dus ik denk dat het heel belangrijk is, gewoon doen, gewoon ervoor gaan. En zorg dat je mensen om je heen hebt die jou het allerbeste gunnen en jou helpen.